Het is een prachtig decor voor een mountainbike beachrace. 42 kilometer van Scharendijken naar Burghaamstede. En dat is afzien hoor. Ze moeten echt afzien. Het strand is zacht op sommige plekken, het is onvoorspelbaar. En ze willen natuurlijk allemaal zo snel mogelijk. Vlammen zo meteen. Ik wil wel voorin blijven staan, dus ik moet wel een beetje voorin eindigen. Knallen de eerste 10 minuten sowieso. In een wedstrijd als deze verandert iedere seconde alles. Dus we beginnen hier al bijvoorbeeld. Zoals je hier ziet staat de een naast de fiets, de ander op zijn fiets. En dat is een hele kunst om al de eerste 100 meter te overleven. Nee, dat is zeker niet makkelijk, maar we hebben ook speciale banden en lage luchtdruk erin. Zodat we makkelijk over door het losse zand kunnen fietsen. Hoe stampen op die trappers? Volbak. Ja, uiteindelijk is het gewoon trappen natuurlijk. Zet hem op, ik denk dat wij hier weg moeten. Ja, denk het ook. Moest je zelf niet meedoen? Nee, daar heb ik nog geen conditie genoeg voor. Ik ben er nog niet sterk genoeg voor, dus volgende keer wie weet. Het mooie is hier op deze strandrace dat het strand heel erg breed is op een gegeven moment. Het zit vol met kuilen en slenken. En, de ideale lijn is heel moeilijk te voorspellen. Het is niet altijd alleen maar langs het water rijden, maar je kan echt soms wel 350 meter landinwaarts een veel betere lijn hebben. En ja, dat spelletje vinden de renners ook weer heel erg leuk om te doen natuurlijk. Het laatste stukje met dat zware strand was het best even afzien inderdaad. Ja. Maar verderop leidt het strand best goed erbij dus. Ja, zeker. Het was mooi zand. En af en toe net als hier in het losse zand een stukje moeten lopen. Maar het ging aardig op de fiets. Ja, ik ben er nooit in de kopgroep geëindigd bij de basisleden. Dus ik moest een hele gat dichtrijden. Tijdens de strandraces starten we altijd 2 of 3 uur na hoogwater, zodat een mooi stuk droog kan trekken. Maar hier is dat net anders dan op het keerpunt. Dus het is altijd even spannend om het mooiste moment te kunnen vinden, zodat je hier en daar een mooi plekje hebt. Ja, en daar was het, het kwam net uit, maar de renners moesten nog een beetje door het water hier en daar. Ja, de fiets even schoonmaken en hopen dat het niet gaat roesten. Open kampioenschappen van Zeeland. Tot Uberg wordt daar dan de winnaar van. Gefeliciteerd. Dankjewel. Hoorde ik nou goed? Eerste beachrace? Ja, dat klopt. Dus was even wennen. En zeker met die strandopgangen en die strandafgangen, dat was even lastig. Ik viel meteen hier bij de strandopgang. Door dat mulle zand, wist ik veel hoe ik daar doorheen moest rijden. Ik had het nog nooit gedaan. Dus ik ging meteen op mijn bek en meteen moeten achtervolgen. Maar dat is wel heel leuk. Het applaus klinkt voor Nina Kessler. Het voelt zeker goed, maar mijn moeilijkste stuk kon ik wegrijden bij die 2. Toen dacht ik, nu heb ik een gaatje. Maar toen was het nog wel heel ver. En ik zat maar te kijken waar is die strandtent. Ging niet lekker. Nee, het is gewoon een ijskoude start, man. Ik kwam niet vooruit. Echt niet. En dan blijf je in je hoofd hebben, hoe ver zitten ze achter je, want ik kon het gewoon niet zien. Ik denk, ze zijn toch met z'n tweeën. Dat is toch fijner met wind tegen, maar ik denk gewoon niet kijken maar trappen. Nee, ik kan hier niet tevreden mee zijn. Ik ben nooit zo diep gegaan, zeg. Dankjewel. Met de podium blijven